Het is een prachtig mooie dag vandaag, want het is weer een podcast waar we mogen vreten. En ik ben hier niet alleen. Oski en Gala zijn erbij. Applausje. Dit is een Q-podcast. Top Tierlist met Gerben Tuurlings. Vandaag op de planning Amerikaans snoepraten. Top, hè? Ja, maar ik heb het nog niet allemaal gehad wat ertussen staat. Er zijn dingen die ik al heb gehad, maar er zijn er ook echt wel nieuwkomertjes voor mij bij. Ja, ik zie ook wel een paar vreemde producten. Vreemde producten. Ja. Maar het zijn wel de Europese lichtere varianten, snap je? Want in Europa wordt alles een beetje gedowngrade. Maar weet je waarom dat is? Niet minder bewerkt? Ja, er zitten echt smaakstoffen en kleurstoffen in Amerikaanse producten die hier gewoon illegaal zijn. Dus in Europa moeten ze die opnieuw maken, zodat die volgens de wet wel geconsumeerd en verkocht mogen worden. Dus ja. Dus eigenlijk smaakt het nog een beetje anders in Amerika, maar we gaan niet helemaal naar Amerika vliegen. Alhoewel. Volgend seizoen? Volgend seizoen doen we dat. Let's go. Nerds, dat is het eerste. Oh. Vroeger mijn favoriete snoepje. Echt waar? Oh, dat is het best in. Eigenlijk is het gewoon suiker met een kleurlaagje. Letterlijk. Het is niet meer dan dat. Het is ook zo leuk, je kunt het zo langs de bovenkant. Zo kei. Ik ben gewoon blij dat ik hier ben. Ja, ik snap het. Ik ben gewoon blij dat ik hier ben. Allee, doe je handje eens open. Ja, Maar ik moet wel zeggen, ik ben een minder grote fan van nerds dan alle andere dingen. Maar allee. Ja, kijk, ik Dat is ben zo- precies hier altijd een theestrijd met jullie. Ik Ja. vind het gewoon zo, ja, wat Het is hij dus- zei, suiker. Suiker, het is gewoon suiker. Het zijn echt bolletjes suiker met kleurstoffen rond. Maar vroeger, ik had dat gewoon echt zo van de doos. Hè. Ja, I couldn't care. Oké, we gaan ervoor. Ah, oké. Nou, echt fucking bom. Maar eigenlijk ook zuurig, hè? Ja, maar kunnen kei lekker. Oh. Wauw. Ja, nog. Geef me nog. Ja, dit is het, hè. Ja, we zijn vertrokken. Oké, jij ook nog een beetje? Nee, dank u. Nee, oei, jij gaat het naar beneden Ja, ik brengen. ben niet zo voel van- het al. Ja, het is zeker geen S-tier. Nog Ah. A. Oei, oei. Maar mannen, kijk wat er hier allemaal ligt. Maar op A kunnen we hem dan toch wel zetten. Oh, amai. Gerben. Ik klik vol nerd. Dat is... Paus. Nee, ik vind... Oké, als het geen S-tier is het wel gewoon een A. Ja. Want, ja. Ik wil daar niet... Ja, Ik ga mijn mond houden. Ik ben nogmaals heel blij dat ik hier gewoon mag zijn en gaan eten. maar waar zou jij het zetten? Op een B of een C zelf. Dus ik ga gewoon, heftig. snapte? Ja, sorry. Ik vind dat al heel... We kunnen nog schuiven. Is dat? Misschien We zijn worden we nog flexibel. verrast. Voilà. Oké. De volgende, Reese's. Reese's Peanut Butter Cups. Die zijn top. Supergoed. Super. Ik heb Top. dit nog nooit gegeten. Je ziet dat altijd is in crazy. Amerika en in alle films hebben ze altijd Reese's Cups. Dat is eigenlijk gewoon peanut butter met daar rond chocola. Reese's Cups, Reese's Cups. Dat is eigenlijk de puffs. Bang it up, bang it up. Beat 'em up. Reese's Puffs, Reese's Puffs. Maar we can keep Je going. had ook gewoon kunnen zeggen dat... Sorry. Zeg het niet open. Moet ik helpen? Ik ben een grown man. Gerben, zal ik het even open doen voor jou? Galijfnagels. Dat helpt. Dit is gênant. Dit is heel gênant. Het is omdat het Amerikaans is. Oh, maar nu wordt het wel nog gênanter. Ja, dit is goed. Oh god. Hebben Hey, maar stop even met kijken of zo. Oké, we gaan stoppen met kijken. Wilt jij nog een paar nerds ondertussen? Ja. Maar kun je nerds nu ondertussen... Dat is fucking veel. Kun je dat ondertussen kopen in de gewone supermarkt? Nee, denk ik niet, hè. Want ik ging vroeger echt altijd naar zo'n speciale Amerikaanse candy shop om nerds te gaan halen. Om nerds te gaan halen. hè. Ja. Dat was altijd het ding op het einde. Oh, je hebt het open gekregen. Ik ga het doorgeven. Allee. Ja, oké. Reese's Cups. En dan moeten we dat ook nog open krijgen, stel je voor. Maar dat lijkt mij toch echt een bommetje, hè. Dat Peanut is wel- butter is toch echt al super zwaar op je Sorry, maag? nerds zijn dan nog zwaarder, een bommetje vind ik. Dat is puur suiker, dit is nog chocolade. En als je 100% chocolade hebt, cacao, is dat gewoon gezond, hè? Dan is dat gewoon gezond. Dat vind ik echt wel heel mooi gezegd. Ik vind dat jij chocola moet gaan verkopen. Ja, ik denk is een dat ook. goeie- ja. Oké, maar wat is deze verpakking? Dus eerst hebben we plastic, dan hebben we nog een wit kartonnetje dat eigenlijk nergens voor nodig is. En daar rond Er zit nog papier. zit nog eens een papiertje. Dat is wel heel veel verspilling, hè, guys? Ja, dat was Wel. echt niet nodig. Ja, hè? Oeh. Ja. Oeh. Ja. Oh ja, ik Jij snap hebt hem iets wel. gevonden. Ja. Wacht, ik moet nog... Oh. Holy Wacht, ik moet hem moly. herbeseffen of zo. Dit doet kan mij wel. denken aan... Wacht, aan wat ik mij dit denken? Het doet mij denken aan iets. M&M's. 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 Dit is gewoon M&M's. een, Ah, ja. dit is gewoon M&M's. een XXL M&M zonder suiker. Ja. Erop. Oh my god, ja. Ik ga gewoon als een Big Bag. Oh my god, ja. Peanut, ja. Peanut butter. Maar het is beter als de gele M&M's. Ik zei altijd de gele M&M's, mensen die dat niet lusten, grow up.
Ik zit echt een loser, maar dit is gewoon gele M&M's. Alle M&M's. Alle Wat M&M's is smaken gele hetzelfde. M&M's? Zijn er niet meerdere kleuren in één pak? Nee, de gele zak, je hebt de bruine zak, en je hebt de blauwe zak, en je hebt de oranje zak. Ik dacht echt dat jij bedoelde de geel gekleurde M&M's. Ja, ik dacht ook wat. Maar je hebt mensen die dat denken, hè, dat elke M&M anders smaakt. Oh, maar dan heb je toch echt... Je hebt ook van die mensen die op hun rider hebben staan, zo van alleen blauwe M&M's. Moeten die mensen daar dan alle M&M'tjes gaan uitzoeken en dan... Ik streef om die persoon te zijn, ooit. Ik denk Wie niet een dat pain in iemand the dat leuk fucking gaat ass. vinden. I respect it. Ja, ik vind Reese's... Allee, sorry, dit is de eerste keer dat ik het eet. Ik zou dit op S zetten. Ik vind dit fenomenaal lekker. Je mag ze meenemen naar huis straks. Zo. I agree. Doen. Ik ga iets crazy zeggen, maar you gotta hear me out. Reese's met een glas melk. Oeh, maar dat snap ik wel. Oké. Ja, oké. Ja, ik word niet sowieso- gecanceld voor gewoon melk te drinken, zo straight. Oh, I love it. Maar Oké, koud, thank hè. God. Mensen Ja, die ja, ja. warme melk drinken, vind ik echt crazy. Pas op, warme melk met honing voordat je gaat slapen. Is wel echt... Oké. Dat hoeft dan ook weer niet. They're not listening. Oké, whatever. Nee. Maar we zetten Reese's even op S. We kunnen nog schuiven, maar ik vind dit wel toppie-woppie. Reese's is wel echt top tier. Oh. De volgende heeft een klein probleempje. Airheads, ze zijn heel moeilijk te vinden. Super Amerikaans, maar Warheads ook. Dus we hebben Warheads genomen. Oké. Het zijn de Sour Wedgies. Dat klinkt crazy. Ja, klinkt heel Sour crazy. wedgie is fucked up, bro. Dit is ook echt... Hier is echt zo'n sticker over geplakt. Van zo de vervlaamste dingen. Omdat het echt uit Amerika komt. Dus dit is de real deal, jongens. Dit is alle artificiële suiker. Let's go. Let's go! Let's go. Let's get fucking hyped today! get fucked up. Let's get some fucking candy in my stomach! Yeah. Let's go! Oké, jongens. Ik ben terug wakker geworden. Het is een vormpje van een watermeloen. Oh, ik hou wel niet van watermeloen flavored. Oh, ik ook niet. Dat Nee. smaakt nooit naar watermeloen. Ik wil eigenlijk de andere kleur. Melk drinken, geen watermeloen. Eigenlijk zijn we long lost brothers. Ja, sowieso. Dat ziet je toch. En ik, Ja. ik drink ook melk. Drink je melk? Ja, ik drink melk. Wow, joh, ik hou ook niet van watermelon flavor. nog nooit iemand ontmoet die dat ook heeft. Nee, dat is een mopje. We gaan proeven. Ja. Ja, jullie 3, eerst. 2, 1, Wil maar eerst een jullie wijs. reactie zien, omdat ik vind het echt niet lekker, zo'n dingen. Doe het toch eens gewoon mee. Oh ja, nee, dat is echt niet mijn ding. Oh, ik vind nog wel uit. Dat plakt, also, dingen die plakken aan je tanden. Waarom verzint je snoep dat plakt tussen je tanden? Geef er een tandenstoker bij dan. Wel nice. Ook wel cool. Ah, nee. Ik had ook wel erg verwacht. Oh. Maar nu niet, wauw. Dit is zo het snoep dat je eet als dat je aangeboden wordt, maar niet zelf in de winkel gaat kopen. Ik heb toch die andere ook nog eens... Nee, Nee. nee. Scherben is geen fan. Ik ben geen fan. Echt, zelfs absoluut niet. Je kunt niet allemaal nerds hebben, hè. Dus ja. Maar als ik zo eens kijk in de lijst, vind ik ze ook niet top of zo. Snap je? Ze mogen wel een beetje verder. Ja, We mogen wel naar beneden, hè. ik zou deze een subtiele E geven. Ja. Ja, dat was exact wat ik ook aan het denken Want was. voor F moet het echt al Ja, heel... you fucking bad. fucking trash. Wow. Nee, solid. Ja, what's next? De volgende, de jelly beans. Oh. We hebben wel de vieze gekocht. Kent het? Zo de vieze? Oh, de Oh, is dat- Bean Boozled is dat- Challenge. Bean Boozled Boozled. Nee, dat is niet waar. We hebben de Oh. lekkere, we hebben de lekkere. Thank God. Die Bean Boozled Challenge, sorry, maar ik vind dat nog steeds crazy dat je echt een snoepje kunt maken dat effectief naar rotte eieren smaakt. Ik heb al, I had rotte eieren before, snoepje was exact Ai. hetzelfde. Sorry, maar dat is toch raar? Dat snoepje naar kot smaakt, Op die zich, maar jellybean? ik respecteer de science dat daarin gaat om te gaan bestuderen van welke smaakstoffen zitten er in rotte eieren die smaak geven. En dan zeggen van, we steken dat in een snoep voor kinderen. Wie gaat het gaan proeven ook? Wie gaat gaan denken van... Wie steekt zijn hand in de lucht en zegt... Ik ga vandaag kots gaan proeven voor een experiment voor mijn jellybeans. Maar op zich, dat is een man die waarschijnlijk dan al heel zijn leven snoep proeft. Dat is zijn job om de final judgment te geven over snoep voor het uitkomt. En dan moet hij eens 1 keer in zijn leven vies snoep proeven. Ça va wel, you Maar will het vies survive. snoep, maar de mensen die het snoep maken, die moeten toch een reference hebben. Ah, wel ja, maar je hebt toch altijd... Dus die zijn dan toch kots gaan proeven om te kunnen maken. Maar je hebt toch ook zo mannen die 8 banen testen? Dat is ook niet altijd even leuk, hè? Je kunt Er ook ook soms een sterven, hè? paar dood, hè. Ja, snapte. Klaar, hè? Oké, jellybeans. Je mocht zelf kiezen welk kleurtje. Oei, Oh my sorry. god, dat was ook wel echt gewoon een rare move. Ja, oké. Ik ga dat wel nog een keer opnieuw doen of zo. Ah ja, want we gaan dit eruit knippen, denkt jij. Ah, nee, gaan we niet doen. En wat hebben we nu bereikt?
Dat ik een kleurtje pak. Dat zijn allemaal andere smaken ook, of wat? Ah ja, dat is het echt. Ah ja, mag je zien welke dat ik heb? Ja, dan mogen zij eens bekijken. Ik ga even gewoon pakken. Jij ook? Ik ga een combinatie doen, man. Ik ga bij niet halen. Ja, maar Kan dit bij is die echt... Kijk. Dat zijn dezelfde, fuck. Right. Combination. combination. Sorry, maar die zien er ook gewoon mooi uit, hè. Ik vind dat er wel een beetje uitziet op strontjes. Zo van die drolletjes van snap je wat ik bedoel? Ja, ik ging echt zo beginnen over, je hebt zo van die mensen die zo edelstenen verzamelen en dat lijkt daar een beetje op en hij begint over strontjes. Kijk, die Dat is- bruine die jij hebt. Laat die zien aan Maar de dat is camera. niet eens bruin. Sorry, maar ik heb vroeger 2 Deze- konijnen gehad en ineens had ik er 9. Heel mijn tuin lag vol dat, met is, dat. dat is paars. Dat is dat- niet bruin. Ben je aan het zeggen dat dat lijkt op een keutel? Hij zegt dat dat lijkt op een kuttel. Ik zei dat dat lijkt op een steentje. Hé, welke smaak heb ik? Is al de challenge. Gewoon hier. Waarom zie jij er zo uit? Niet lekker. Geef eens hier. Coconut. Maar enfin. Dat is het enigste op de Gerben, aardbol mijn dat ik klein niet kind. eet. Ik wist het meteen. Wat denkt u nu zelf als je een witte bien pakt? Ik dacht lemon of zo. Hey, boy, ik ga... Ja. Oké. De jellybeans hebben geen goede indruk nagelaten op Gerben. Nee, maar ik heb echt al 20 keer in deze podcast gezegd dat het enige op de aardbol dat ik niet lust kokosnoot is. Pak ik van die 36 verschillende smaken kokosnoot. Kunnen we nu een montage krijgen van elke keer dat Gerben ooit heeft gezegd dat hij kokosnoot niet lekker vindt? Dat gaat echt heel veel werk worden. Come on. Oké, ik pak een andere. Geen Ik vind het niet zo lekker. strawberry. Ik vind de jellybeans fijn. Ik vind ze fijn. Ze zijn oké. Dat is een C of een D, maar ik word niet omvergeblazen. Ik zou zeggen een D. Ja. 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 Zit jij daar ook op? Ja. Oké. Zo. Jellybeans D. En die kokosnootsmaak mag op F++. Sour Patch Kids. Ja. Oké. Ik heb dat nog nooit gegeten. De blauwe. Die waren alleen de hele zak vol blauwe. Die ooit al gehad? Kan. Ik was pas in L.A. En die zak nog steeds aan het sparen. Elke dag zo 1 of 2. Alleen het hoofdje. Alleen, ik ben zo, hè. Zo, hoe heet je dat? Zo hangman spelen met zo'n met zo'n Sour Patch Patch snoepje. Kids. Kan dat? Ik weet dat niet. Nee, wacht, dat klopt niet, want voor hangman moet je mannetje tekenen. Dus dan zou je elke keer een afnemen. Iets afnemen, ja, dat gaat niet, hè. Oké, maar... martel hangman. Sour Patch Hij hangt Kids, al. Ik weet gewoon zo. dat zijn eigenlijk allemaal zure mannetjes in verschillende kleuren, met verschillende smaken. Maar ik vind wel niet dat dat heel hard op mannetjes lijkt als je Oei. dat uit de zak haalt. Oei, nee. Waar zijn zijn armen? Ah ja, ik moest wachten. Of Ja. Oei, ik heb zelfs niet een heel mannetje. Wacht. Dit is Ah, dat scherm in zijn zak van thuis. Dit is zoals de blauwe. Dit is zoals de blauwe. Dit is wauw. Amazingness. ging ook goed. Oh, wel goed. Ja, dat is zo chewy, maar Ja. het blijft niet plakken aan je Ik tanden. ging net zeggen, het is goede textuur. Goeie textuur, Bij kookt. zuurig, maar daarna wordt het zoet. Ze snappen het, hè. Ja. Snap je? Dus eerst smaakexplosie. Zuurig. Dan komt die goede structuur daarboven. Dan zoet. Dus zo die scène van Ratatouille, dat Remy zo al die Ja, dat is zo. kaas en die Nee. frambozen en dan ziet hij zo kleuren. Ik denk zo vaak aan die scène, dat is niet normaal. Vanaf dat je zo één ding met iets anders aan het eten bent, is het zo wauw. Ja, hier ga ik er wel nog een paar van nemen. Ja, ik wil ook wel nog eentje. Dit is wel... Dit is top. Het is kwaliteit. Oké, een B of zo? Ik zou... Dat klinkt echt zo van. zou hier op A. Supergoed, super lekker. Oké, misschien Ik zou B. voor A... Ja, ik zou voor A durven gaan. Ik wil ook A. Ja. Want ik wil ze eigenlijk op S zetten, maar dat weet ik dat niet gaat lukken. Nee, dat gaat niet lukken. Oké, B. Godverdomme. Oké. Oké, de volgende. Guys. I don't play about Cheetos, man. Really? Maar niet deze. Kijk, wacht, toon even welke Cheetos dat we hebben. Ik wou exact hetzelfde zeggen, maar Dit zijn niet de goede Cheetos, man. dit zijn gewoon geen Cheetos. Als jij ooit de kans hebt om in weet ik veel welke winkel een zak Amerikaanse Flaming Hot Cheetos original flavor, the best chips ever made. Maar dat is echt, Maar hè. Ik was ever. in Amerika en want ik heb hier ook al zo van die Flaming Hot dingen geproefd. It's not the same. Not the same. not In the same. Amerika, wow. Weet je wat zelfs nog beter is? Ze hebben zelfs zo de Flaming Hot Cheetos lemon flavor. Die zijn top. is Die zijn fucking top, goed. Dat is top, fucking- top. Lemon flavor. Ja, precies al van limoen gewoon overgegaan. Hè. Maar Mexicaanse familiefeesten, dat is echt Flaming Hot Cheetos met limoen erover. Hè. En dat Modelo, bro, peak life experience. It doesn't get better than that. Oké, maar deze zijn zo de Cheetos. En deze zijn oké. Vroeger uw kleine nichtje had en dan kwam die met die vieze vingers, met die vieze gele oranje vingers. Mag ik eens op uw iPad? Ah. Dat moment. Dit doet me altijd denken aan die scène in Toy Story 2, dat die shop-owner zo... Hij heeft zo'n hele zak van die chips leeggegeten en hij ligt
op zijn zetel en dan zijn hond komt zo zijn vingers aflikken omdat hij nog zo poeder van die chips. Ja, ik ben veel Disney-referenties aan het maken deze aflevering. For some- Ja. Misschien moet je gewoon nog eens naar Disney kijken. ja, misschien wel. Ja, maar kijk, je ziet het hier al, hè, jongens. En je ziet ruikt hier het al. ook. Die zijn ook zo klein. Ja. Zijn die groter in Ja, dat? in Amerika zijn die wel groter. Ja, dat zijn Ja. echt zo puffs. Ja, dit Puff, zijn zo- dit is geen puff. Dit is Where geen is the puff. puff? Dit is gewoon, ja, een beetje zielig. Allemaal Kijk. ook dezelfde vorm, hè. Exact dezelfde vorm, hè. Dat is niet waar. Je hebt ook zo gewoon twee poederig. dezelfde. Wanneer je die in een mond steekt, wordt dat zo... I'm not gonna hate on them, though. I'm not gonna hate either. Nee, het is niet... Het is een goede chip. Het is een goede chip. Maar als het nu de Flamin' Hot Cheetos Lemon Flavor zou zijn, dan zou dat SSS plus tier zijn. Maar dit is gewoon zo Oké, maar C stel, of zo. we raten dit omdat we ze alle drie al geproefd hebben als ze Amerikaans zijn. En het gaat over Amerikaans snoep. We raten deze Amerikaans. Amerikaans. Oké, dan is het wel echt los een S-tier. Toch? De Flamin' Hot Cheetos zijn een S. Let's go. Absoluut. S-tier. Oké, de volgende. Oeh, Skittles. Skittles. Ja, maar hier word ik echt niet gelukkig van. Bam. Skitters ben ik ook niet zo'n fan van. Maar enfin. Maar is dit is ook zoiets waarvan ik denk... Ja, oké, dat heeft andere smaken, but is it though? Ik eet dat gewoon zo uit de zak. Allemaal tegelijk. Kijk, maar dat vind ik dan... Daar heb ik hetzelfde probleem met Skittles als met Nerds. Ik vind dat allebei gewoon te veel van het goede. Dat kan ik niet blijven eten. Dat is gewoon... En is dat niet ook altijd zo'n ding dat zo altijd in de Dat was zak... heel mooi gescheurd. Sorry, Gerben. Toon dat eens. Hey. Hey. Oei. Zo mooi. Hey, hey. Als jullie op scheurcursus willen komen, bel me. Bas, echt fucked die staat. Oh, shit. What do you mean? Ja. Calm down. Zo. Maar dat is toch wel een dingetje, ik heb dat al vaker gehoord en gezien, dat Skittles, hun zakken, dat is niet dat dat altijd mooi verdeeld is, evenveel kleurtjes van alles, dat soms echt gewoon, en ik zie het ook al gewoon, dit zijn echt 500 paarse en oranje en ik zie er echt maar 3 rode en 5 geel in zitten. Ja, dat vind ik niet nice. Kijk, Als je dan een favorietje hebt... I do love the Skittles, though. Dat is gewoon zo... Nee, Ja, I doet me don't niks. know. dit is me eigenlijk niks. Dat is voor mij... Ja, ik pak dat wel graag in de cinema of zo. Ja. Maar je hebt dan zoveel keuze en dan pak je dat. Je Ja. wordt gejudged. Oké, dit is Ja. niet een safe space. Ja, whatever. Ik zal ze wel mee naar huis nemen dan. Hè. Ja, dan zijn ze Pak ze alsjeblieft. Neem ze mee, we zetten de Skittles op F-tier. Dat is crazy. Nee. Waar zou jij ze willen zetten? Ik zou ze op C zetten. C? Ja. Oké, we zetten ze op E. 2v1, it's fine. I can't win. De laatste. Ja. En ook 100% mijn favoriet. S plusser de plus. We moeten dit niet eens proeven, hè. Kabouter plus. Maar we gaan het wel doen. Want dit is wederom de Europese variant. En die is wel iets minder... Kijk, ik was in Costa Rica met Steffi op vakantie. En ik heb elke dag deze chips gegeten. Ik snap het. Elke dag. Ook al waren het er maar 5, gewoon even... Ik moest ze gewoon elke dag even in mijn mond hebben. Ik kwam terug in Europa. Ik wou die chips kopen. Ik proef die hier. Don't hit the Deed same. me niks. Deed me niks. Maar deze zijn zo de soort chips dat je zo eentje van eet en eerst denkt, nee, Nee. kan ik niet aanraken. Dat is echt, Dit En dan te blijft je pikant. gaan, hè. En zuur en Ja, nee, het limoen. is hem niet. En dan denk je, ik wil er toch nog eentje. Ik moet gewoon even nog eens proeven Eén keertje. en recapituleren wat ik juist heb gegeten. En dan... Is En hele dan zak denk je, weg. ja, Deze zak doe er is... misschien 5 of zo. Dat is fucking bon. Ik zal wachten. Ah, sorry, ik was not waiting. Maar Zuurig. Dit is, Pittig. dat is eigenlijk het dichtste bij dat je komt bij de Flamin' Hot Cheetos, vind ik ook, qua smaak. Ja. Oh, wauw, maar dit... Heel goede gezichtsuitdrukking. kijk op Donald Trump. Sorry, Hugh. Daar heb je ook overdreven veel kruiden en poeder op. Ja, fucking goed. Kan ik 3 zakken van eten, hè. Dat is fucked up. Oké, I challenge you. Haalt jij de andere 3 zakken even? Let's fucking go! Ja, echt goed. Ja, maar hier kunnen we over discussiëren zoveel als we willen, maar... Maar dat heeft geen zin. If you like spicy, it's an S. Hoe spreekt je het eigenlijk uit? Zeg natuurlijk op zijn Amerikaans, dus Takis. Takis. Nee, niemand zegt Takis. Ik zeg gewoon takkies. Takis. Takkies. Takis, dat klinkt ook zoals een volk dat wordt uitgescholden of zo. Dat is crazy. Snap je wat ik bedoel? Zo van, die vuile takis daar. What the fuck does that mean, Cut that out. Nee, maar hè. Maar is nieuwe scheldwoorden aan het uitvinden on the spot. Ja, maar er is geen volk dat de takis noemt, maar dat klinkt zoals een volk of zo. Pas op. Je weet het nooit, hè? Oké, nee. Kan knip het zo er maar maar. uit, het is al goed. Oké, ja, we hebben een lijst. Dat was easy peasy lemon squeezy. Ik heb heel snel rond. Ja. Ja.
En ik heb dit nog nooit meegemaakt, maar er is geen B, geen C en geen F. Wauw. Maar kijk, daaraan zie je, we raten hier eerlijk. We gaan hier geen lijst maken om een lijst te maken. Zouden we niet, om het een beetje interessanter te maken, toch gewoon proberen om de B, C en de F te vullen? Oké. Oh, oké. Gala steek in de lead. Oké. Dat is crazy. Ik stel veto. Ik ben nog niet klaar. Wow. Wacht, hier gebeuren rare Dit is al maanden niet meer gebeurd. Hè. Normaal, als de lijst af is, is de lijst af. Dit, Maar ja, de lijst was af. Dit is een variant. Maar wat is er aan het doen? Oh, wacht. Nee, eigenlijk ik zie de vision. Nevermind. Nee. Nee, jawel. Loki. Loki, I ate. She Loki cooked. Ik was te snel van mijn judgment. Maar de nerds toch niet op Nee, F? de nerds niet op F. Sowieso de nerds samen met... De jellybeans Jellybeans. op de airheads op F. De jellybeans Oh ja, staan boven. oké, dit... Ja... Maar dan wil dat wel zeggen dat S tot D allemaal supersterk is, hè? Ja. En Ja, maar E dat is mag. dan ineens super Het blijft trash. ook snoep of zo. Ja, dus dat is wel waar. hoe trashy kan het zijn? Kijk, ik ga kort. Maar ik ben super blij dat je je nerds van A of S naar D hebt gebracht. Maar Thank you so much. ja, maar het ding is, de chips was nog niet gegeten toen. Ja, dat is waar. En als we dan toch al iets op elke... Ik weet niet waarom we dit ineens doen, want ik zei dat we dat niet gingen doen. Maar kijk, we hebben het toch gedaan. Joepie. Joepie. Tot zover mijn ideeën hier. We gaan beginnen met F-tier. Op F-tier de Warheads. De Warhead Sour Wedgies. Niet te vreten. Op E-tier Jellybeans en Skittles. Op D-tier Nerds. Op C Cheetos. Wow, C Cheetos. Wow, 6, 7. Op B-tier Reese's. Op A-tier Sour Patch Kids. En het allerbeste Amerikaans snoep, Takis. Oké, ik neem de Takis chips mee. Jullie zoeken het allemaal maar uit. Joejoe. Q. Q Music.